Oh, the weather outside is frightful, but the fire is so delightful. Ja, uw hoofd staat er waarschijnlijk nog helemaal niet naar, maar voor de Voedselhulp Langendijk staat de kerst al voor de deur. Ze werken nu samen met een bedrijf dat kerstpakketten samenstelt en de opbrengst van de verkoop wordt gedeeld. Wij hebben natuurlijk een heel netwerk van bedrijven die ons elke week weer sponsoren, waar we heel erg blij mee zijn. En die bedrijven die mag ik bezoeken om te kijken of zij kerstpakketten willen afnemen. En als ze dat doen, dan zit er voor ons een deeltje van de winst aan en ja, kunnen wij weer blijven bestaan. En voor wie nu denkt, het is toch wel erg vroeg om nu met kerst bezig te zijn, heeft het mis. Dat zou je haast wel denken, maar als je weet dat de meeste grote bedrijven dat in het eerste helft van het jaar alweer geregeld hebben, dan kom ik eigenlijk misschien een beetje te laat. Luxe kerstpakketten verkopen dus om de broodnodige voedselpakketten elke week weer uit te kunnen delen. Bij het bedrijf Grapendaal worden de pakketten samengesteld. De producten die het bedrijf aan het einde van het jaar overhoudt, die gingen al naar de voedselhulp. En daar komt deze actie dus bovenop. Want waarom vindt u dit doel zo belangrijk? Nou, omdat het nogal schrijnend is dat dit eigenlijk in Nederland nog steeds voorkomt. Het gaat erg goed natuurlijk, de economie trekt aan. Maar het feit dat dit gewoon nog heel erg noodzakelijk is eigenlijk toch wel te gek voor woorden. En daarom is steun altijd op zijn plaats.